ze een sleutel. Waarvan? Van de poort. Oh. En waar is papa? Kun je laten zien waar papa is? Is papa achter het huis? Ja? Goedemorgen! Volk! Goeiedag! Goeiedag. Goeiedag. Oh. Hallo! Wat een grappig bouwsel is dit. Ja, tijdelijk. Maar geen god heen huis bouwen? Nee, nee. Nee, dat is niet de bedoeling. We hebben het huis van de buren van Paul Mam gekocht. En wie ziet jij? Ik ben de vader. Dien vader? Ja, ja. Oké. Dus hebben we het dan over dit huis of het huis? Doorlangs heb ik gekocht en heel langs gewoon de Paul Mam. Dichtdaags van Lok is lekker neven mijn elders gewoon wonen. Ja, ja. Dat is wel was de bedoeling, ja. En wie heeft al veel gewoond? Daar woont nu nog de buurman van Paul Mam, Arie en Door. Arie en Door. Ja. En die twee stoere mannen die ons net de oren van de kop Ja. afkladden. Dat zijn twee zoontjes van mij. Oh, kijk. Oh nee, maar de heeft die al direct goede dingen geleerd. Ja, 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 die moet het gras al mee, ja. Ja. Wie heten ze? Teun en Nelis. De kleine is Nelis en de grote is Teun. Staat er ook een Nelis dan toevallig? Nee, dat is geen Nelis. Dat is Geen Nelis. Ik ben een Twan. En een Twan. En Nelis, kunt ik een opa of zo? Of, Nee, ja, vonden we een leuke naam. Dus, een stoere naam. ja, ja. Lekker. Ja. Oh, die amuseren zich hier wel, ja. Hé, maar dat heb je wel. Dat heb ik wel goed opgelost dan, want er moet schijnbaar dan heel veel aan dat huis gebeuren. Nee, ze gaan niet bouwen. Ze gaan zelf een seniorenwoning bouwen. Oh. En dat moet eerst, ja, daar zijn ze nou mee bezig, dus dat moet eerst klaar. En zodoende ja, moesten we tussendoor een tijdelijke oplossing hebben. En dit is eigendom? Nee, dat is nou nog ook van de buren. Die gewoon gans met de tuin rondom mijn elders her. Jij doorheen zetten. Dat is grappig. Ja, dat is vroeger met een rolverkaveling is dat zo gelopen. Dus, Goh, ja, dus je kunt eigenlijk gewoon achter hem lopen naar ook eigen huis. dadelijk wel uiteindelijk, ja. Ja, ja. Ja. En had je dit al langer op bedoeld? Ik ben er al eens een keer aan de deur geweest, joh. En toen was het eigenlijk nog niet de bedoeling. En toen hebben ze mezelf toch benaderd uiteindelijk, joh. Dus Arie heeft er een paar nachtjes over geslopen Ja. en toen zei Arie van... Ja, ze gaan niet met alle plezier weg natuurlijk. Maar dit ook, ja, met de corona hebben ze problemen gehad. En, dus ze zien een beetje noodgedwongen dat ze weg moeten, ja. Oké, maar gaan ze hier in het dorp gaan ze bouwen? Die gaan een helden in het dorp gaan ze bouwen, ja. Oké. Ja, ja. Dus, Hey, maar dit is dit nou een... Hebben ze dit zelf gebouwd? Nee, dit zijn twee losse units eigenlijk. En ja, die werden eigenlijk eigenlijk heel simpel met een vrachtwagen met een kraan werden die neergezet. Dus die kan en klaar krijgen zo. En dan moesten dat wel allemaal binnen in één koppelen. Dus en we zien nu nog even, want we zitten niet pas naar de weg. Hè. Dus, dus het is nog één rotzooi. Dus er zit ze Dus, pas net en ja, er zal een ja. cameraploeg in de deur staan. Ja, ja, ja. Dus we zien nog even nog alles een beetje aan de orde hier. Maar Dus. de best keurig netjes met de riolering aangesloten Ja, bij Papa Mam. Ja, daar leeft er nog een van vroeger. Dus hebben we nu alleen, ja, er zit geen huurtje verschillen, dus we moesten het, ja. Dus, ja. En hoe vinden de jongens het? Volgens mij vinden ze het wel schoon hier, ja. Dus ze En kennen hier was van- ook geen Iers? Ik zou het nou een tijdje heb ik even een kessel gehuurd gezet in een huis. Ja. En dat was eerst de bedoeling om dat te kopen, maar dat, ja, toen kregen we uiteindelijk dit aanbod. Ja, dat kost ik niet per ston, dus ja.
zodoende. Zijn we hier terechtgekomen. Ja, huurt er ook nog een vrouw bij? Die is bij oma Ben. Oh, die is bij oma binnen. Die is gevlucht. Ja, ja. Was ik nog stond om stiekem kijken aan de raam stond te kijken. Ja. Stond ze te kijken, hè? Ja, die zullen dan wel staan, denk ik, ja. Hey, en wanneer wil ze erin zitten? Ja, we hebben tegen haar gezegd dat ze gewoon zo lang kunnen blijven zitten tot de bouw klaar is. Want ja, ze hebben ook, ja, dat was gewoon, ze zeggen we willen het wel verkopen, maar we willen maar 1 keer verhuizen. Ja, en ik wil het gewoon heel graag kopen, dus ik zeg alles is te regelen. Dus, en zodoende is dat eigenlijk zo gelopen, ja. Ja. Wat vindt stichter van Twan? Dat hij er zo langs die kunt wonen? Ja, wees er blij blij met. Ja? Ja, toch wel. Dat is toch wel, als ze zus hier, die eigen jongen hebben die in een bos gespeeld altijd. Ja. En nu rapporten die kleinkinderen daar. Ja, dat is wel prachtig. Dat, Hallo. Oh, ze vluchten weg, maar ze komen dan toch stiekem nog even foto's maken. Ik zag ook net lopen met een babytje op de Ja, dat arm. klopt, dat is de kleindochter. De kleindochter. Ja, ja. Maar nee, van dicht. Ja, dat is, ja, het lijkt de unit vol, hè? het is net 6 weken oud, dus dat kwam er nog tussendoor. Wou gepland? Nee, Ja, gepland? nee, was gepland. Was maar, gepland. maar niet met de verwoezing alles. Dus, Ja, dat komt er dan. Dat Wie het kwam, is, ja. kwam er nog tussendoor. ja, dat liep zo. Dus, en die kans moest ik griepen. Dus Maar die, dat is, heb je een mechje? een meisje, ja. Ja. En wie oud is ze nu? 6 weken. 6 weken. Ja, 7. 7e week. Ja. Dus, Goh, wat leuk. ja. Heb je die nou net in bed gedood? Nee, die is hier, de box. Wacht eens even, oma. Pakken. Ja. Hè? Goh. Nachtwoeks is altijd leuk. Ja, zo een jaar. Even kijken, dus we hebben Nelis, we hebben Teun Ja. en wie het? Elise. Elise. Ja, ja. En wie was er goed in het kiezen van de namen? Oh, zien we toch wel vrij goed allebei goed uitgekomen. Dus, Oké. meisjes na mij eigenlijk al ja, met wie we teun kregen, want ja, toen we wisten niet wat we kregen. En dus hij had altijd 2 namen. En de naam is gebleven tot een meisje. En dat heb je bij alle 3 die kindjes, heb je dat zo gehouden dat je het van Ja. tevoren niet hoe het... Bij teun hebben we gans tot op het laatste, toen hebben we pas, toen wisten we dat eigenlijk na een paar weken voor de bevalling. Bij Nelis hebben we het helemaal niet geweten. En bij Elise, ik wist het en de vrouw niet. De vrouw wil je dat verrassing houden. En ik wil geen weten of ik nou een meisje of een jong Niks. kreeg. Kijk, ze is er. Oh kijk, opa neemt ze even. Oh kijk, nou toch. Ja. 7 weken. Ja. Wat zunken, hè? Ja, ik heb niet een ogen. Als die even weer. Ja, Ik kan me, zeker. opa Twan, ik kan me voorstellen dat je zegt van hartstikke leuk. Ja, dat is het ook. Hè? ja. Als je het goed kent onder Oh Ian, joh, Ja, hè? oh joh. En op termijn, dan is dat voor ook denk ik ook een reden misschien nog langer heet kunnen blijven wonen. Hopen dat we Ja. niet meer weg hoeven. Hè? Kijk, Dat is ook een van de redenen, ja. Ja. en altijd wel eens een uurtje in hetzelfde houden. Oh, dat Richting ja. de kleinkinderen. Ja, ja. Dat is net wakker. ik vind nog alles goed. Ja, zeker. Heet hij nou wat van die weg of zeg ik dat? Ja, dat is super. Ja hè? Ja. De oudste is super mama en die 2 anderen zijn niet gegaan. Dat is super mama. Zit. Leuk is dat hè, dat ze dat nu al kan zien. Maar ze doet het goed. Ze deden perfect, ja. Ja? Ja, ja. Dus dat, Hebben ze nou ook allemaal hun eigen plekje? In, die 2 jongens slapen samen op 1 kamer en we hebben hun nog bij ons in het wiegje langs bed. Dus dat is ook s'nachts makkelijk met opstaan. Ja. Dus dan hoeft ze niet extra naar dan kan ze zich gewoon even pakken en dan eten geven en dan kan ze wel lekker verder slapen. Ziet je wel een beetje van het kamperen, normaal gesproken. Oh, we zijn vorig jaar voor de 2e keer met de caravan op vakantie geweest, dus voor mij was het niet. Ja, de vrouw die heeft vroeger altijd gekampeerd, maar waarom? Ik kan me altijd wel aanpassen. En best ook handig. Anders die doen alles. Ja, ik Ja? probeer alles zelf te doen, ja. Dus, ik heb veel hulp van mijn vader. Het is ook handig.
Ja, en mijn schoonvader die kent ook veel, dus dat... en een hoop kamerui, die hebben ook met geholpen, dus... ja. Want daar stiert er net voor niks. Nee, dat is af en toe voor 's avonds, als ze een keer klaar is even een pilsje te drinken, dan kunnen we die aanmaken, ja. En dan weet er ook wel eens zo wat spontaan aan vriendenspul. Ja, en, dan komt er licht hier een keer gedaan wandelen, ja. Ja. Oh wacht, is dat... Dat- Dat is moeder. Dat is moeder. Ik heb niet in beeld. Duurt geen pinuur. Ja, dat weet ik. Hey, proficiat met de dochter hè. Dank je. Ja, erg goed gelukt. Kom naar binnen. Ik doe die oorkoppen door die zaal. Ja, kom. Kom. Ja, doe we. Maar de kinderen slecht roeren hè. Ja, nee, dat klopt, ja. Dat, Nee, ja, je bent niet beter, maar Nee, dit is... nee. dit. En dit is Kessel-Eik. Dit is Kessel-Eik, ja. Ja. En ik ben geboren en getogen hier in dit huis. En ik heb een half jaar in de Kessel gewoond, maar dat zogen de kamerui niet zitten. Want de Kamerui, dat is allemaal hier hoe de deur. Veel zijn hier op Kessel-Eik en ik heb ook Kessel en een Boller zit gaat. En op zich, dat trekt wel allemaal bijeen, maar ik heb altijd gezegd, ga nu eens bij op Kessel-Eik. En op een gegeven moment, ja, we wonen in een huis met het grondje. Toen zijn we in Kessel gehuurd gaan zitten zo lang. Omdat we daar eigenlijk maar bezig waren om te kopen. En dat, ja, toen uiteindelijk deed zich dit voor. Dus toen ben ik eigenlijk vrij snel terug naar Kessel-Eik gekomen. Dus, Twan, dat heeft zo moeten zien. Ja, dat Ja, snappen dit we zo zelf, moeten dat zien. snappen we zelf ook. ja. Nou, leuk. Ja. Misschien dat we over een jaar of zo even Ja. terugkomen om te kijken van wat het... Dan ook.